Sure, abuti orang asli. Laat ik eerst dankie zeggen aan die man van God. Yes, come on now. Ik wil voor je zeggen dankie. Het tweede is, voor die woorden dat ik voor ons vandaag gegeven heb. Die Heere praat deur u. Ja. En ik wil dankie zeggen, want mijn pastoor is bang. Om die bang te praten. Ja. Hulle ken wat die waarheid. Ja. En wat ik zeg, ik weet niet de ware man van God. Yes. En als je bij de Heere is, dan kan je voor enig iemand staan. Ja. En praat met de Heere wil heen. Als dat je waarheid. Zo man van God, hij bij dankie. Dus geweldig, hij dankie. Weet je, ik zeg dat, het hele sing hier, en ik kan voelen, die geest van de Heere is in hierdie saal. En als ik zeg, baie dankie vir jou kerst die bed, allemaal wil ik sê, baie dankie. Amen. En dan wil ik onze raadslid, Wow. onze raadslid, Mrs. Potter, Wow. wil ik sê, je weet, als je PA joint, je krijgt jouw nummer. Je krijgt niet baie nummers. Je krijgt jouw nummer. So julle wat vir my boodskap bestuur, dat ons raadslid moet verander. Van 'n man is nie weer net ons nie. Want 'n man vir julle laat. En vir die mense so, dat ons nie meer kan nie. Julle moet van leerdag aan jy gaan loop aan die dekse loop. Maar jy is een mens vast. En jy is een mens vast is. Dat kan zo'n dekse loop. Dat kan zo'n zombies loop. Maar jy staat zo mens vast. Van die stad van jou en samen met die Heere. Ons het nog groter plannen met die raadslid. Want ze mag een spatie maken voor nieuwe mensen. En mensen voor haar, maar spatie voor haar. Ze gaan erop gaan. En ik voor jou vaak zeggen, ik zit daar en ik zie op die programma, moet je al zeggen, die mensen verwelkomen. En ze doen de rechte dingen. Wow. Ze doen de dingen wat ik als president verwacht te doen. Ze zeggen, ik moet voorstellen, maar ik ga terugstaan. Laat onze raadslid die mensen voor voorstellen. En dan, ons het hier goed gemaakt. Bij jou niet. En mossel bij. Kon. Een meier. Zo zijn. Dat is God voor jou. Dat is God voor jou. Dan wil ik voor onze inkomende raadslid zeggen. Je ziet, je vraagt me nou, please. Wat gaat er hier naar de dienst gepressen en loop? En Liam, ik zeg nee. Liam is gelandeerd aan de en hij heeft tegen mij gaat die blij. En ik zit daar. En ik stuur een boodschap naar iemand toe. Ik zeg, kanselier bij meeting morgenochtend naar ik voel dat ik een sponsor ik was aan die plein vanochtend. We hebben net zo'n moment gegeven. Ik zat op die plein. Toen ik op die plein kwam, was ik samen de aanzien, maar dat is dus op die plein. En dan gaan we, waar toe gaan ik? Ik zeg, waar toe gaan Jane? Hij zegt, weet u, ons gaat mossel bij toe. Ik zeg, ik ga ook mossel bij toe. En dan zeg, kijk
jou joint vir dinge. Ek sê, massakant, ons gaan chais op die brittel sien. Dan moet jy weet, die Here klaar vir jou 'n tafel voorberei ter aangesig van die duivel. Ek kom af van die vloei af, hulle sê, minister McKenzie, al jou luggage is gesteel. Hulle kan nie meer luggage kry nie. Ek dink, my regalia, ek het Gucci vandaag, ek het Louis Vuitton vandaag, maar my worry is net, my regalia. Niet morgen. En zal hij regalia brengen die kaap in. En zal hij brengen die handels in. Maar ik ga de regalia aantrekken. De hele keer. Ik denk de devil is a liar. En wij dat hij van mij stopt. Om niet eens aan mijn mensen te reageren. Wij maken een groot fout. En het is hier vandaag. Onze Here die waarheid te komen zeggen. As jy nou die Here is hier, dan hoor die mense sê, as jy die Here is, dan was so soete smakkie. Die koning sê so, dat so soete smakkie, as jy die Here is. Maar as jy buiten staan, kijk, verbeel jy hoe smak het. Maar tot jy in aanraking kom met God, dan besef jy waarlik waar, dat is inderdaad een goeie smakkie, om met die Here te wees. Baie van julle sit hier en hier complain. Jy sien dit. Jy sien die waarheid. Jy sien jou kinders series word in die afblik gevloed. Jy sien die kleinies werkie. Hulle sê jy is te oud, maar jy is 50 jaar. Maar hulle wat sê jy is te oud, is 75 jaar. En jy sit nog in die parlement. Hulle sê dat slaap daar. Hulle kan julle oor doen. Maar hulle sê, hey, wat hulle spring chicken is, is te oud. Hulle geen kennis vir hulle mense. Maar as jy complain, dan roep hulle jou 'n entrepreneur. Dan ek vandag vir julle sê, ek dink ons verby. Ek het gesien wat verkeerd is hier. Maar ek is hier vandag om vir te sê, ek het niks gesien. Jy moet binnekant wees. Ek is binnekant. Dan kan jy waarlik van sien hoe onze mense onderdruk word. Hoe onze kinders nie werk kry. Kyk die mense, as jy binne is, dit sal jou hart verskeer. Ek staan op die verhoog en ek sien jong mannetjies wat speel. En ek maak 'n belofte. Ek sê vir julle gaan ek vat na die Noordwes toe. Na die Noordwes toe om te gaan speel vir die president en die vice-president. Ek maak die belofte. Ek gaan na die kantoor toe ek sê laat dit gebeur. 2 dae voor het gebeur, sit ek maar op Bisa eet by my huis. Hier kom 'n message deur. Ek druk speakerphone want my hande is vol aan die Windows. Ek sê hallo, minister. Ons het gezien die prijs om aanleidings te vliegen. Want het is wel George gezegd. Van George aan dus voor het Joburg te vliegen. Van Joburg aan dus voor de andere transport krijgen. Noordwest toe. Dat we nog voor de accommodatie en een hotel boek. Minister, dan moet er nog weer terugkomen. En dan is het weer boek. Dan moet er weer vliegen. Hiervoor toe. Ik zei... verder. Hulle sê, minister, op Bisa's getuie. Dit
Ik zei, ik bel zo gewoon in 2 minuten. Ik ga vast bij Anne. Ik slik mijn laatste woord los. En ik vraag hij voor ik zei, luister, kijk van mij. Ik zei nou voor jou. Als mijn kinderen zien, daar is in de Noordwest. Als ik in de Noordwest zie, dan moet je allemaal een nieuwe werkgever gaan zoeken. Ik heb niet mensen gaan dienen. Ik lees, ik research, ik weet hoe ik er al betaal voor andere mensen op de zee. Hoe kom ik er altijd kinderen? Kom ik daar kinderen zoeken? Hoe kom ik niet aan gebeuren? Maar voor anderen worden mensen betaald en niemand gaat vragen. Ik zeg voor jullie, ik heb nog niet zoveel van een morning orchestra. Dubbel betaald als ik er een dikke kom betaald. Moet je met mij met een ons komen? Verstaan ze me? Ja, minister. Ik zeg, waarom ik dan nu? Ik zeg, heel bizar. En dan zou ik zo, dat heb ik voor dit is op hele Nederland dat je het nou, wat ik voor jullie wil zeggen, was er bij zijn nieuwe tijd. Ik wil van je vandaag vertellen. Dus wat ik zeg, ik het zelf net gewoon. Ik ga voor jullie 10 persoonlijke dingen zeggen wat gebeurt. Ik weet niet wat het is. Ik ga voor jullie een persoonlijke dingen zeggen. 2 persoonlijke dingen. Eén is met Liam. Die een is met iets wat gebeurt. Ik heb jullie gevraagd. Het is zeker. Het is zeker. Je weet, wat was kan leren met die jongeman? Hij moet van die bel hier in George. Hulle wil meetings hebben met my, maar die van ons ook dat hulle nie so loop of focus geld nie, hulle soek. Sy meetings. Ja! Nou, oral, is dat die mense vir ons van joy. Ek sal my so sê, nee, change my contract hier, change my contract daar. Ek is nog nie geleerd, die geen 2 weke. As hulle wil weet, wat is ons bygaan nie. En dan nou weer om te soek. Ik zie die rapport schrijven vandaag voor ik weet. Nou vraag, nou kijk je als een kleine artikel lees, zie je dat nog 5 andere artikels wat ik nog niet gelezen heb. Ja! Leer die mensen skokgolven gegeven. Als je die niet aanzet, is die aan het kijken. Ik word er wel gestart met de sok. Maar het ligt als inspire om nog een partij te die weer te maken. Hey! Dat is met inspire. Om nog zo'n partij special in te houden. Die rapport is voor wat ons is aan lucht gebruiken. Want hulle draai aan ons niet om. Ons het niet nodig. Ons het ons kom op. Ons maak Jan se mond toe. Dit wat hulle sê. Maar ons het nooit vir Jan gesê don't down nie. Jan is hier. Want hy kan nie sy mond toe maak nie. Daai dit lip wat groot mond kan hy nie toe maak nie. Hoe spek dit is nie. Jan is hier. Want hy kan nie stil gemaak word nie. Hulle wil vir ons stil gemaak het. Toe sê Jan, ek hoop liever as wat ek tone down. Die speaker van die idee. Dit vir Liam gesê, tone down. Hy sê, ek bly nou stil. Hy sê, Liam, ek kan nie stil bly nie. En vanavond is ons een lijstje van die gesels. Dat wil ek aan hoor. Behind the scenes goeders. Hulle sê, ja, Liam, jy maak een foto om dat jy nie te kom. Dit is een ongeloofige mens wat so praat. Jy sê, wat met Liam Jacobs gebeur, is hier Mary's handen nie. Ja. Is hier nie Jentjes handen nie. Ja. Is hier my handen nie. Wat met hom gebeur, was lang aan het ding, tussen die Here en sy maag, wat hy nog in die bek van die moeder was, het die Here en sy God gebeur, wie Liam Jacobs gebeur. Ek is maar net een instrument, u is maar net een instrument, wat die Here gebruik. Ons allemaal, Here het plan met elke dag. Yes! Ons sal by die lekker het vanaf sê,
Hulle stuur vir ons boodskappe van die edge. Nee, jy kan nie vir Shotty vat nie. Shotty draak sy kop. Shotty was een sublieme eenaar. Ek sê, halleluja! Die Here siel gewen. Die Here siel gewen. Wow. Wow. Shotty, Wow. as jy in to destiny stap, Wow. dan moet jy verwag. Mense gaan dit begooi. Ek het sê die Here nie. Ons is niks sonder die Here. Laat hulle praat. Jy sien hoe staan Elzaan op vir jou. Wat doen Elzaan vir jou? Maar die Here weer so. Jy moet nie vergeet môre. So sê vir jou en sit. So moet jy aan koop. Ons van haar. En die goedspielen gesit. Maar dat baie mense. Hulle kansen is geword. Hulle baie is geword. Maar hulle Here nog nooit by die conferentie. Hy het 'n oproep gekry. Jy is door kanselen. Dat sy dank die Here. Maar as anders kanselen word, dan praat hulle van dictatorship. Maar dan as die dictatorship, wat hy of sy aangestel was. En dan vandag sal jy sê, iets moet verander. En ek sê kussen. Jy verstaan nie wat besloot te gebeur het. Die property prices word gekoop. Huise word gekoop. Die prijs van huise gaan nou op. Baie van julle kan jy huis bekostig vandag. Van die hele van George af, Mossel Bay, Peterbay, die area soos die deurkom. Hulle kyk nie meer vir die meter van hierdie. Hulle kyk nou vir ons van die Joburg, ons van die Kaap. En kom het gloedsekboeke. Ek is nie om vir te sê, vat de rugkracht. Vat de rugkracht. Ek sê vandag, as jy nie vandag opstaan, jou kind sal nie kan hy bekostig nie. Mosges is hier. 15 miljonair tussen een. Dat hy is gebore op die grootste gas wat ons het in ons land. En die Here slaap nie. Ja, hy Die Here slymer nie. Hy slymer en slaap nie. Kyk, die Here slaap nie. Yes. Leer praat van sy ma. Die gebede van 'n moeder. Jy draak nie met krag. Jy kry God se liefde daarbo. Net na God se liefde. Kry jy die liefde van 'n moeder. Die liefde van 'n moeder is die suiwerste liefde en die naaste liefde aan God se liefde. So ek wil vandag vir jy sê, jy wou nie vir Shotty nie. Jy wou nie vir Gaite nie. Jy wou nie vir Leah nie. Jy wou vir die toekoms van die eie kinders. Jy wou vir die toekoms van die eie kinders. As hou jy nie van my nie. As hou jy nie van Shotty nie. As hou jy van Elzaan nie. As hou hy kiek maar vir my. Ek sê vir mense, hulle sê, jy moet vir Cyril Ramaphosa aankyk. Ek sê, hy is die president. So ek moet met hom praat, as hy een boemelaar is. Ek respecteer die kantoor. Ek het respect vir die kantoor van die president. Van die die kantoor, want hoe is die respect verloor nie, van die dag as ek daar uitstap. Toe sien met die dier gaan op nou kerkies. Ek sê amen. Halleluja. Hier het hulle gewys. Hulle kan maar sê wat hulle wil. Mense, ons het die National Dialogue wat opkom. Ons het die National Dialogue wat opgepraat word. Ons is moeg om die agterste soekien te sê. Volgende jaar, volgende maand, die 18 Julie, kom praat ons die goedes. Dat die breinman
sy regmatige plek. Ons wil nie witman oppressie. Ons wil nie Indiër oppressie. Ons moet allemaal equal is aan de God. Maar mensen, ons gaat nie die laatste eet. Ons gaat nie vraag aan ons maar die krummels krijgen. Dan bekleed ons mekaar hier van die krummels. Ons moet mekaar erkenning geven. Ons moet mekaar beginnen prijs. En als je persoonlijke dingen zegt, ik voester, ik weet niet, ik voeker nog met ieder man. Ik worstel met ieder. Ik heb wel zo'n bid voor die zaak. Ik heb wel alles gedaan. Ik heb allemaal gezien, dit is een hele week, kom maar in de opnieuw. Ik voeker met ieder. Ik heb het gezien. Mensen, ik maak me niet joke, man. Dat kan niet zeggen. Ik kom, als ik vroeger was, was een biddende vrouw. Hij is geen die joke, maar hier is die kunnen ik ook zien. Die vrouw was een biddende vrouw. En ons is klein, en ons dobbel. En ons dobbel. Ons dobbel. Steek, en laat kind dood. Maar sy is apostolie, nou kom sy daar en sy vraag, wie is in julle my kind doodgesteek? En ons het praat hier. En sy sê, in die naam van die Here, hy het jy wat my kind doodgesteek. Jy het my kind volg morgenoggend. Jesus. Jesus. Ek bid toe, te begin. Niet in staat niet. Ons lacht. Vanochtend hier die man voor koffie. Haar voet voor koffie dat die phonelijn. Je chommy zoek jou. En ze zegt me, je chommy zoek jou. En ik zeg, maar ze gaat. Ik zeg, mijn broer. Dat moet het doen. Ik zeg, wie mijn broer? Ik zeg, maar ik heb een lijntje gestuurd en het doet mijn broer. Ik zeg, hoe zit maar doen? Ik zeg, die bus kan omgereden, broer. Ik zeg, je kan niet met 3 uur met een gebed. Dat komt koffie. En hoe gaat het? Dag. 56 miljoen mensen in Zuid-Afrika. Van allemaal wat ik kan niet. Hier komen die makers niet. Jesus! Jesus! Maar zo'n stap, zegt Mary. Hallo? Schrik geschrikt. Ze kijkt me net zo. Maar ze ben je. Ik wil op. Maar ze kijkt me niet. Ze loopt zo'n dienstster jou. Ze zegt, kijk voor het voor jou staan hier, man. Nou, ga ik aan mijn leven, ga ik droom toe, kom ik in die droom in 2021, ons is op pad Mosselbeek toe. 2021 is op pad Mosselbeek toe, was redelijk zo bekend. Ik zei, mijn zuster, kijk hier, wat voor lekker consult is honger. Ik kom op mijn maas huis, mijn zuster's huis, en ze zei, de kost is nou gaan. Maar aan die maat het zei, als je hier naartoe komt, kan je goed zo toe gaan. Ik zei, ja, ik kan niet aan de boel, ik kan niet los gaan. Ik wil ook goed zijn, man. Ik zei mezelf, als je mijn vrouw dat zijn goed gemaakt, ik ga net die Heerse waar ik praat. En ik moet goed op die bus gaan maken. Als ik weet niet, zei hij, naar huis toe lopen. En ik denk, alle bussen wat voorbij komt, ik kan bij staan. Dat bracht, kan niet meer bij staan. Maar nu kom ik in huis. En je gaat nu horen hoe ik vormelijk naar binnen. Nu kom ik in huis en ze zegt, wat is de vrouw? Hij vrouw is gezierd met gebed, met de kracht van gebed. Ze heeft er nooit meer op haar leven minder gezien. En ik kom en ze zegt mij, ik zeg, hallo, die Margaret. Dat geschrikt.
Sy sê, hallo my kind. Hoe gaan het? Ik zei, nee, dat gaat niet. Dat die maakt het, leert u nog de Bijbel? Daar zei ik niet. Ik zei, ik heb net een versie gelezen van de geschiedenis. Ja, van hier, maar ik heb nu de Bijbel vandaag gelezen. Ik zei 70 maal, 7 maal. Die hebben verschillen. Maar hoe zeg ik het doen met een jaar? Nou zei ze voor mij, ik zie zo op die TV met het. Ik zie hoe die onze mensen helpen. Wow. Ik zie verschrikkelijk. Ik prijs me nooit zelf. Maar bijna. Ik zie hoe ik werk voor onze mensen. En hoe ze zei, voor mij, die laat me koud laten. Ze zegt mij, mijn kind, moet niet die profesie. Sure. Dat nou hierdie partij is. Jesus. Yes, come on now. En zij, dit daar. En dat gewoon, en daar ben ik gewoon. En mijn weghouden. Dus hier is een serieus aan. Zij zei, maar hoe denk je, hoe gaat het doen in de election? Ik denk dat het onweer is. Ik zei, ja, maar het probleem is, als het zo 1 of 2 toedachten. Zij zei, een woord van mij, heb je nog nooit lekker voor mij zo'n beroep met het. En zodat wat in kom om van verdeling te brengen, ik lag het met vol. Yeah, come on now. Ik zei, joh, ik heb gezegd, ik heb het niet in de vertaal. Ik zei, die maak ik met het woord gebed. Ik zei, nee, maar een strook. Nou, wat ik niet nog te lachen. Maar ze lachen niet. Ze zeggen, je kunt iemand dat verdeelt die brengen in kamp. Je zal verkeerd met de strook. Ik vergeet van hen. Ik zei die pijpen is niet zo. Bij van jullie kan het zo geworden. Dat is niet eerst maar die historie worden. Ons krijgt informatie direct. Dat beter als hier die namen van mensen wat betaald worden in de bier om vangst te veroorzaken. En in bier. Zodat je niet die hele namen. En die persoon wat hulle allemaal naar je rapporteren. Had ik die namen zien. Iemand in de kamer. Ik ken hem allemaal. Ik schrik zo groot. Niemand zijn naam was. Ik schrik zo groot. Want 300 jaar die bijletjes. Maar die lees schrik met al die namen wat in die netten was omvouwd. Toen kreeg je gevaarlijke schrik. Maar toen ik die taal toe had. Zijn mond is nog schief zo'n jongen tegen. Zo niet hier toe die pastor. Wat betekent die? Maar ik hoef je waars die. Als je hier gekomen is, dat ze je weggezet is. Omdat ik hier als 1 of 2, zal ik zien hier, wat er nog komt. Hier, hoe is het werken. Dat is hier, om te bemoorden. Dat is de spiel. Dat hoort, wat ik weet in het leven. Maar ik maak nog zo'n toelaat. Ik weet niet wat dit strategie is. Maar ik is een soldaat. Ik kom vallen met die leven wat ik al zadelen voor mij geworden. Als ik zeg aan de dienstratie, dan ga je naar de dienstratie. Zo ons hier, zij zien hier, om zeker te maken zijn. Zij is hier vandaan, om te bemoorden of daar iets is wat ik kan terugvat. Naar die ANC en naar die DNC. Maar hij is hier vandaan om voor jou te zijn. Zij heeft bijna fouten gemaakt. Maar die grootste fout wat je gemaakt hebt, is om hier in te komen. Het is een nieuwe samen te zijn. Die Heer is bezig om het ding te maken. Shop in de atmosfeer. Huge. Mensen,
Ek praat niet met haar wat jou vrienden moet zeggen. Als het sorry van mij, hij is een jonge mens. Ik kom met 22 jaar, ik kom met echte job. Hij is op dag bij, ik net even een weekend. Hij maakt zich van mij. Dan kom ik even door die stories, wat gaat hij dronken aan? Van me Jan, hij wil bij me tegen zeggen. Ik zeg, hij niet praten aan jou. Als ik wat deel maak, dan zeg ik, joh. Als ik niet kwam, dan zeg ik, joh. Als ik 3 jaar was, ik sta dan zo geen zitten. Ik zeg, joh. Als ik was school brengen. Ik zeg, joh. Dan ga ik trainen. Dan leef ik voor. Dan ben ik. Hoe gaat het op binnen als we zeggen? Ik doe het niet aan. Ik doe het niet aan. Ik zeg, ga maar, ik zeg, nee man, bel me. Ik kan niet praten. Hij maakt zijn dikke klokje. Als ik kom, zit het echt tegen. Ik heb hier de klokje. Kom maar van. Kijk zo op klas. Wat een klokje praat je van? Hij zegt, ze maken niet zo dat ze iemand voor het brengen. Wat gaat er nu? Wat is er nog een keer? Vandaag zei ik voor een keer maar zeggen, ik moet roep, ik ben niet verwacht worden. Maar hij gaat terug van gevangenis toe, en dan rijdt de boek die weekend niet. Hij maakt zich met die laatste stuk af. Hij zegt, ik wil die hele volk wat hij volgt. Dus dan kan je maar ook in je hart voor die hele volk. Ik wil die hele hart voor die hele volk. Geen leven die zit. En wetenschap is wat het is. Ons ding met mensen zijn levens. En we gaan het maken. En we voor ons op een sepaie dankie. En we voor iets sepaie dankie. Die feit dat je hier zit. En dat is allemaal op die lijst dat ik je nog vertel. Die hele municipaliteitse councilors, die meier, allemaal van hulle, adresseren ons als verenigd. En dan was vandaag voor die zeggen, ik die naartoe kom te komen, jou naar die kerk. En ik is naartoe gekomen om te komen witness. Hoeveel het is. Het is een one-man party. Zoals die een one-man party is. Hoe kom ik een keer alleen in die zaal? Hoe praat ik met mezelf tussen al mensen? En dan weet wat komt. Van hier komt het dan hier was het. Hier komt het dan. Mensen kan maar wat zeggen van je. Mensen kan maar beplan. En dat is een zeker. Dat is morgen ook nog in George. Dat had ik niet. Nou zijn het allemaal post. En dat die werk te doen. Ja, ik kom op die laatste, want het laat die werk te doen. Ik wil niet bijna praten. En ik kan maar zeggen wat ze nog doen. Ik niet waar geld van huissteunen gemaakt als die niet fonds. En dan overdag zeggen, en ik kan maar geraasd maken. En ik kan maar zeggen, kom in die laatste. Ik was inderdaad die middelde. Wat zou het gebeuren? Wat sport gebeuren?
was kan nie die boek maak kyk. Ek bel hom uit Londen en ek sê, maak jy duif hom oop. Dat ek net toe weet wat daar wil die volgende. Ek word nie gesê. Ek staan op die mensen se hoofd die waar ek staan. Die mensen nie, hy is verkoppeld gestuur. En ek het gestuur dat het verandering moet bring. Die 1 Juli houdt ons vir die basis. Die 2 Juli, nie die 3de, die 2 Juli, dan kom die contracteurs hier. Dan kom boven ons dat hoor ik om het zaffen. Ik zeg, weet je van waar gezegd? Hey, kom maar nou. Ik weet wat die bij zijn. Die grond zoekt mij. Ik ben de Afrikaanse. Als ik moet gaan, dan ga je grond doen. Die grond heb ik nodig. Onze plan. Onze plan is voor nodig. Onze plan is voor 2020. Om een grond te komen te staan. En dat allemaal hier, dat is die zei, die diepte van mijn harten. Ik ga binnen. Ik was met 2 zinnen gegaan. Ik was die 2 schriften van diep gevoelig gekomen. Neem hier. Als je mensen je wordt klein, je moet think about them higher. Hij heeft gezegd, hij houdt die troffen met die linkerhand. En in die soort in die rechterhand. Zoals ik bouw, zo bekleed ze hier mensen. Ik wil voor die steekant zeggen. En dan gaat hij op hoofd te bekleeden. Dat is niet een goede kunde. Dat is niet een goede kunde. Maar dit Judas is. En dan gaat ze op bekleeden. En dan zeg je, het is niet bang nie. Je hebt zullen kom staan als die meierlijk ken dit en die Joburg. Ik zeg, zij komt weg van die pier af en die kapen. Zij komt Joburg toe. Maar zij komt chance met diezelfde periode van hier en zo daar en die Joburg. Joburg niet 10 jaar of kinderhand. Hoe kan het iemand hier met deze gaan hier naar die jaar? Die hoop heeft zoals die hebben we overgaan. En ik denk over handen. Wat kan ik zeggen? Ja. Hoor ik mensen? Moet nooit doen. Wat dat is het doen was dat is het. Moet jij niet van die man. Moet jij niet zwak man. Moet jij niet meer. Maar als vandaag. Dat jouw kinderen is er niet zijn. Ja, come on now. Nooit vergeten vandaag voor ons zijn. Sim, als je nooit meer op je leven hebt. Yes, come on now. Als er weer komt, je nooit meer hebt. Yes. Als er weer. Yes. Ik bedoel, laten we maar misschien niet dezelfde nooit meer hebben. Yes, come on now. En als we dat zien, weer geen was om mij. Van de Heer het gekend. Je gaat aan de ziekte gekend. Yes. Zo je moet voor je ontdek, man. Je moet ook kavel en zijn kracht. Yes. Zo meer je ontdek. Het is nog eens niet beter, zoals dat moet op zo'n wat meer treden. Ja. Het is een taal. Wat je een taal is, kan dat wat doen. Het is een man. Wat je een man hebt, kan dat wat doen. Het is een mensen. Zeg toch niet een Jackson. Maar wat een blinde Jackson is bij hem te zijn. Grote Jacksons. Een blinde. Kijk hier. Ik heb zo'n schilderen van Jens wat lukt zitten. Maar je kan niet verstaan. Maar ik heb een mens van man. Die man en die vrouw. En die bed
twee gevangenis te begaan. Daarom ben maak gepresenteer. As geen oplig, as goede intrek, om van mij te zien voor 10 jaar. Daar was niet één zondag dat mijn maak gekomen. Dat kan reën, dat kan een storm wees. Mijn maak dat we doorkomen. Mijn maak zeer woorden gekregen. Van het zomis af. Oeh, Louis, je hebt eigen mors los. Eigen mors. Hij wil Ik zeg mijn maak, eigen mors. En die hebben van mij. Dat komt een beetje terug. Mijn maak van mij gebeurt, kijk eens, dat lieden niet dronken. Ik roem handen niet dronken. Ik is die laatste hoort van die hoornka. Laat mijn maak komen. Dan komt hij voor mijn handen bezoek. Dan moet hij. Dan hoor ik niet door, dat wordt dan weer hoe we gaan. Dat mag ik niet. Dan mag ik me toch klaar. Dan gaan we naast voor mijn binnen. Dan weet ik niet lang. Zo. Ik wil vandaag voor je zeggen. Zo. Enkel is van zo wat zo gemorst is. Enkel is van zo wat zo iets gedraaid, zo dingen dat niet te doen. Hou aan met die Heer. Punt vol. Punt vol. Punt vol. Hele mensen komen en zeggen vandaag van je, punt voor je kind, man. Ik sta hier. Ik is de antwoord op die gebeden van mijn mami. Mijn maat geput. Zijn geput. Mijn maat put mij uit de maximum security cell tot in die hoogste vlak, die kabinet van Zuid-Afrika. Hulle sal my moeite aanraken. Hulle kan my aan bossie brand. Hulle kan my aan takkies brand. Hulle kan my aan die hele waterse, wat er steeds hele waters kom. Maar ek weet, wat met my gaan gebeur, as het zaak tussen my ma en die Here, van haar kan gepraat het. Wat ek troon gegaan. En die Here geweet, dit gaan politieke gaan doen. Welkom mensen, we can do this for the PA. Dan die ek die goede is so excited, leer julle. En hulle kom die tronkie. Dat is net so man, wat is hulle so excited, dat is die wiese koning nie. Na weet jy, hulle prees het die voor gesien. Prees! So die Here moet my gevat het. Hy het my die snel vir een tik soos hier. Hulle gaan die peen niks maak. Van die peen is die kentekse peen. Die Here is in die saak. En as hulle nog baie kom ons wees hulle dit vir woensdag. Sommige bedrijven nog wat gaan die saak gaan recht. Dit gaan nog wat gaan die saak recht. Wat is jou strategie? Van 2026. Wat het boodskap vir die mense preek? Ek sê dit van boodskap is van my. As jy dit van boodskap sien, ons gaan dit. Jy staan ripping down die straat en word ek sê kom. Jy join hier in 'n deksel wat hier bier is. Wat kan ons hele goede se zijn? Vivian, ek hoef die deksel te kan oorkom. Hoe denk je dat je zo doen? Dat is niet meer blijven. Dat is mijn zaak. Maar later zal ik niet zijn mensen. Wat ik niet maak verloren, ik zag niet voor mij. Wat die naast het gezag, die zegt voor mij in de begrafenis. I will never know a love like this. Maar dat ik hier kom, dat jullie allemaal zeggen dankie. Ik voel diezelfde liefde wat mijn maag had. Ja, nou, dat is misschien. Ik voel diezelfde liefde wat mijn maag had. Ik voel het met zijn dieren. En ik kan maar wat zeggen. Ik weet, als iemand goed voor je bent, dan kan maar wat zeggen van die persoon. Hulle het headlines geskryf word. Hulle het nie alle name genoem, maar die neem ons op mens vast. Ek is
vir ewig dankbaar vir julle. Ek sal vir julle nooit vergeet nie. Ek bid vir julle soos julle vir my bid. En wat is die woorde om te kan beskryf wat die mense in my lewe beteken? Wow. Daar is niks en niemand wat as ek en julle kan kom. En daar is ek my kop neerleg. En die Jesus. Here vra my, vir wie moet ek sien op die hande? Ek sê, die buitendiens. Hulle is buitendiens. Hulle is buitendiens. En ons moet sê, dankie vir die krachtige woordman van God. Wow. Yes. Die had nie weet die kooisterman wat die voorzit. Die kom so kyk, die was het dit die. Hy kon geen smile oor te staan. Hy vrees. Hy kon geen smile. Hy en mense bel my. Hulle sê, ek het vir jou gesê. Ja. Los dieder wat die diablo ruggedruk. Sy die diablo ruggedruk. En wat hy swaar word, toe draai dit hier nie. Hulle het vir Liam gedoen net na ons toe. Hoe wil hy mag weet. Hy is nie soos die mense wat kan sien. Hy was gepaard en blij. Hy van julle hier. Jy word gevloek. Jy word geskeld door die dekse. Jy word nie nederigte goedes gesê. Maar die blij. Hy praat met hom like die stem. Hy skeld jou uit. Maar die blij. Maar die dink. Hy is niks so rond. Los danken. Zo is die vermaak. Een man wat die straat. Hoe die was. Dat die twee vrouwen. En die man slaat jou. Kom sien. Laat die zien. Hoe president was al in die troon. Ik zeg hier hoe dat het verdient. Twee vrouwen. Graag om te zien. Zwaar die niet. Als ik dit dienst wat daar getrekken is. Ik jou met zijn heel. Toen zien die diensten. Moet je op die vrouw staan. Als mensen queens die. En dan heb je niet weggebracht met die vrouw. En dan was je vandaag was. Yes. Want we onze vrouwen zijn spectief. Want we onze vrouwen zijn weer gelukkig. Yes. En wij mag die child support betalen. Hoe moet dat van die bijstand? Van die bijstand. Je moet betalen voor child support. Je moet betalen voor child support. Een man. Wat zij gevat het. Voor joden. En die kindje zijn kind. Als hij gewoon doodgaan. Hij wordt klaar geweest. Hij gaat niet eens die kinders kijken. Wat hij met jou heeft. Wat hij met in zijn bloed. Om niet zijn eigen bloed te kijken. Maar dat was moet wegkomen. Moet je van mij zo denken. Ik is niet perfect. Oeh, ja, dat is een brief. Ik is niet perfect. Maar als je kind van mij. Wat ik kan afstellen. In die leven. Dat ik kan niet zo bloed afstellen. Ja. Amen. Zoals alle vrouwen dat ik wil zeggen. Ik had de hoop wat hier is. Ik had het kunnen maar ik dank je voor jullie. Waar zijn jullie? Ik kan het niet horen. Waar zijn jullie?
ons verwag groot dinge wat die Here vir ons hier doen. So kom ons gaan ordelik hier vandag huis toe. En kom ons sê vir Here dankie dat hy die dag vir ons gedoen het. Want ek wil hier net gou klein iets sien. Ek kan president gesê môreoggend 9 uur. Maar ek het al klaar met ons stapskoene aan. Sure, I would do honestly.